Welkom bij een nieuwe livestream hier op Pokémon Go Nederland. Het is vandaag iets vroeger dan gebruikelijk, maar ik heb nog het een en ander te doen vanavond. Dus vandaar dat de livestream 20 minuutjes heb vervroegd. Dat kan betekenen dat we een stukje minder kijkers hebben dan normaal, maar dat zou het niet minder gezellig moeten maken. Ik heb op dit moment aan, voor de kijkers die... we hebben nog gek. Ah, de eerste kijker komt ook binnen. Ik heb op dit moment aan al onze merchandise voor Pokémon Go Nederland Gathering op 31 maart en 1 april. In Utrecht, op de Dutch Comic Con. Ga ik nog niet laten zien. Dit is de eerste teaser die ik geef. En komende zondag is de Raid Trigger. En dan ga ik in ieder geval het Mystic Shirt onthullen tijdens de Raid Trigger op onze verschillende kanalen. En dan zal ik foto's plaatsen met mij erop. Een selfie en dat soort dingen. Met erin het Mystic Shirt. En later, volgende week, zal ik ook de rest van de merchandise onthullen. Tijd voor, zoals altijd, eerst een weekoverzichtje. Wat is er afgelopen week allemaal gebeurd? En ondertussen kunnen jullie uiteraard ook zoals altijd aan die kant of aan die kant. Hangt vanaf of je via mobiel of via de laptop slash computer meekijkt. Al jullie vragen stellen. Wat is er afgelopen week gebeurd? Nou, het belangrijkste ding is natuurlijk, er zijn weer Raypass uitgedeeld. Het heeft een weekje geduurd. Een weekje was er even helemaal niks. Afgelopen week waren er eindelijk weer passen. En ik heb er geen, helaas. Dit keer niet. Eigenlijk wel stiekem heel veel raids gedaan op suitable raids. Maar, ik wil zeggen, wat vind je van een nieuwe Hobbit? Heel veel suitable raids gedaan, maar uiteindelijk heb ik daar mezelf niet verder mee bemoeid. En helaas heb ik dus geen pas te pakken gekregen. Nou, wat was er verder? Het was ook de week van de voorbereiding. En dat is het natuurlijk nog steeds. Richting Pokémon Go Community Day. Aankomende zaterdag van 11 tot 2. Overal in de wereld. En de tijden zijn in dit geval voor onze tijd. In West-Europa is het dan staat van 10 tot 1. Maar als je dat doorrekent naar Nederlandse tijd, is dat van 11 tot 2. Dan kunnen we hier in ieder geval gaan jagen op Dratini. Nou, er was heel veel te doen rondom bijvoorbeeld in Shiny Dratini. Die zit op dit moment nog steeds niet in de code. Pokémon Go Hub heeft dat vandaag bevestigd. Dus ga er voorlopig niet van uit. Ik zag al heel veel teleurgestelde reacties, maar uiteindelijk is het alleen maar aan iedereen zelf te danken. Omdat er is niemand die gezegd heeft dat die zou komen. Dus en het is ook niet een per se een verwachting die realistisch is geweest. Neem niet weg dat ik er uiteraard ook wel een stiekem een beetje op hoop. Maar ik ga daar niet van uit. Dat is wel een groot verschil. Dus wie weet zit hier komende week, of zit komende zaterdag alsnog een Shiny Dratini erin. Nou, ook daarvoor geldt natuurlijk, als je vragen hebt over Pokémon Go Community Day. Of wat er verder nog aan zit te komen. Dan stel ze gerust vandaag. We zitten alweer op 21 kijkers. Dus ondanks dat we wat vroeger live zijn gegaan. Gaan we toch vol aan de slag. Nogmaals voor de mensen die net inschakelen. Ik heb niet zomaar een blauw shirt aan. Dat weten jullie natuurlijk denk ik ondertussen wel. Ik heb Team Mystic gekozen. Er komt ook een vraag over binnen. Dus dat is wel mooi. Kan ik daar zo gelijk op ingaan. Dus het shirt wat wij ook aan zullen hebben tijdens Pokémon Go. Nederland Gathering op Dutch Comic Con op 31 maart en 1 april. En dat is ook de eerste kans voor jullie om dit shirt te kopen. We denken er nog aan om hem misschien al eerder te gaan verkopen voor de mensen die naar Dutch Comic Con komen. Maar daar zijn we nog even over aan het nadenken. Ik ga naar de vragen, want de eerste vragen die komen binnen. En de eerste vraag is van Marta. En die vraagt wat ik van de nieuwe Go Hunt vind. Nou, daar zal ik gelijk even heel simpel over zijn. Ik heb met Go Hunt en de laatste tijd ook met, ik weet niet eens wat daarvoor zat, Poke Hunt is het volgens mij, ja, heb ik geen ervaring. In Eindhoven zijn er sowieso eigen maps, daarnaast hebben wij er hier op Pokémon Go Nederland heel bewust voor gekozen. Ook omdat we incidenteel direct contact hebben met Niantic, om onze goede band met Niantic niet te schaden. Dus we hebben het over het algemeen niet over dingen die verboden zijn door Niantic. Maar ik kan in dit geval ook echt er niks over zeggen, omdat ik er niet mee bekend ben. Het lijkt erop dat ze er geld aan willen verdienen en dat vind ik een kwalijke zaak in dit geval. Want ik denk dat het zeker niet de bedoeling is om er geld mee te gaan verdienen. Daar zal Niantic zeker volgens mij streng tegen optreden. Dan vraagt Johan, dat is wat ik net zeg, er is een vraag over teamkleuren. Waarom heb jij voor je kleur gekozen? En denk je dat de kleur iets in het spel iets over je eigen zegt? Gisteravond, woensdagavond, is altijd mijn raidavond met een relatief grote groep hier in Eindhoven.
En hebben we het daar ook nog even over gehad? Heb ik het daar met Iris over gehad? En toen zei Iris ook, en dat was ik zelf alweer vergeten, dat er ook nog een tekstje bij stond op het moment dat je kon gaan kiezen. Nou, dat heeft denk ik sowieso wel invloed gehad. Over het algemeen voel ik zelf me iets meer thuis bij de kleur blauw. Hoe heet het? En ik denk wel dat het iets over je persoonlijkheid zegt. Zeker bij de spelers die net als ik echt op dag 1 zijn begonnen. Dus twee of drie hebben gekozen voor een kleur. Spelers die nu beginnen, kiezen vaak een kleur op basis van wat hun vrienden zijn. Om een heel goed voorbeeld te noemen, mijn vriendin had eigenlijk rood willen kiezen, maar is uiteindelijk voor blauw gegaan, waar ze absoluut geen spijt van heeft achteraf, omdat bijna al onze vrienden ook voor blauw hebben gekozen. Maar die heeft blauw gekozen natuurlijk omdat ik dat heb gedaan. Dan even kijken. Volgende vraag komt van Umut. Ik heb een vraag en dat is of je Pokémon kan ruilen. Kan dat via Pokémon Go? Nou, Pokémon ruilen in de originele games kan natuurlijk wel. In Pokémon Go op dit moment niet. En ik hoop ook eigenlijk, en die verwachting heb ik zelf al wel vaker uitgesproken, ondanks dat ik snap dat heel veel mensen het wel tof zouden vinden, dat die functie er voorlopig niet komt. Omdat nu echt mijn verdienste is, mits je niet spoeft. En in mijn geval is het dus echt mijn verdienste dat ik bepaalde Pokémon heb. Mijn Corsola is nu echt nog waard dat ik naar Gran Canaria ben geweest. Mijn Mewtwo is echt waard dat ik daar een extra pas voor heb gehad. En door te kunnen ruilen, ik denk dat die feature, hij is volgens mij wel ooit benoemd door Niantic, maar ik denk echt dat het nog heel lang duurt. Door die feature erin te brengen, zou het zomaar kunnen dat de waarde van je eigen Pokémon een stuk minder wordt. Want ja, als je dan een 100% Pokémon vangt, en je vangt er dan twee en je ruilt die met iemand. Ja, dan heeft hij het uiteindelijk niet zelf gedaan. Daarnaast hebben voor mij heel veel Pokémon, zeker de bijzondere Pokémon, hebben voor mij echt een verhaal. Maar de antwoord ook, nee, dat kan nog niet. Maar ik heb daar nu iets meer over gezegd. Ik heb vanavond een medaille verdiend omdat ik 50 rattata heb gevangen. Dat is niet helemaal waar. Je hebt 50, volgens mij 50 tiny rattata gevangen. Maar het is flink aan het antwoorden op alle vragen. Hoe heet het? En dat betekent dus dat je echt de XS-variant van Rattata hebt gevangen. Maar cool, gefeliciteerd. Dan is er al meer bekend wanneer er weer extra passen uitgedeeld worden of is het niet meer voorspelbaar. Het is op dit moment niet voorspelbaar, want we hebben, volgens mij was het nu weer op dinsdag, maar dan weer dinsdagnacht. Dus zowel de tijden als de dagen lijken te wisselen. Heel stiekem, fingers crossed, heb ik een hoop dat er misschien toch vanavond vlak na deze livestream passen uitgedeeld worden. Zou ik zelf wel lekker vinden, want ik ben afgelopen week een keer overgeslagen. Maar ja, dat is zeker niet zeker. Daarnaast zijn de meeste gyms waar ik een raid op heb gedaan afgelopen week zijn al geselecteerd. Dus het is niet helemaal duidelijk. Jolanda vraagt, ik ben benieuwd of er nou meer mannen dan vrouwen Pokémon spelen. Is het wel gepeld of is het gelijk? Ik kan dat voor onze groep, kan ik dat volgens mij zien. Ik zal eens even kijken voor je, Jolanda. Dan, ja, met ruim 10.000 leden zijn wij denk ik ondertussen een aardige afspiegeling van de Pokémon Go groep. Statistieken kan ik in ieder geval bekijken. Dan ga ik daar even naartoe. Duurt natuurlijk even. En dan even kijken. Stop bijdragers. Nee, volgens mij. Meer informatie over leden, die moet ik hebben. En dat zijn dan de bijdragers. Even kijken. In onze groep is 42,9% vrouw en 57% man. Ik denk persoonlijk dat het een aardige afspiegeling is ook van de maatschappij. Opmerkelijk is, dus misschien ook wel leuk om te weten als we toch zitten te kijken. Vooral in de groep 25 tot 34, wat sowieso de grootste groep is bij ons. Want daar zitten... kan ik ook zien hoeveel mensen erin zitten? Nee. Daar zitten... daar is... Even kijken. Daarvan is 22... Oh, dat is van het totaal is 22% man. Oh, kan wel eens zien dus. En 14% vrouw. Juist in de groep 35 tot 44 is de vrouw in de overhand. En met de rest valt het relatief mee. Vooral tussen die twee zit wat verschil. Even kijken. Terug naar de vragen. Kun je meerdere X-ray passen krijgen voor één dag? Nee, dat gerucht gaat heel vaak. Dat komt vaak omdat mensen dan zeggen van, hey, ik heb twee passen. Ja, dat kan zijn of ze hebben twee passen. Inderdaad, eentje voor zondag en eentje voor maandag. Maar iets te zijn op dit moment is er maar één dag, maar het zou kunnen. Of ze zeggen, ik heb twee passen en dan hebben ze twee accounts. Dus dat zou in beide gevallen kunnen. Dus Marta, je hebt niet gelijk, dat kan niet. Je kunt niet meerdere X-ray passen voor één dag hebben. Komen er nog meer shiny Pokémon in het spel? Antwoord daarop lijkt me ja. Alle generatie 3 Pokémon zijn reeds als shiny aan het spel toegevoegd. Alleen nog niet geactiveerd door Niantic. Het tempo waarin ze op dit moment aan het spel worden toegevoegd zegt eigenlijk al genoeg. Daarnaast, wat heel veel mensen vergeten, is dat 27 februari is het weer Pokémon Day.
Vorig jaar hadden we daar een speciale Pikachu met face muts. Wie weet hebben we dit jaar een aantal extra shiny die we een week lang kunnen vangen. Ik hoop het in ieder geval. Wanneer komt de nieuwe update van Pokémon Go? Nou, ik weet niet precies wat je verwacht. Gemiddeld, iedere 3 weken is er een nieuwe update van het spel. Ik verwacht geen grote lading nieuwe Pokémon voorlopig. Henriette zegt, Jolanda gezellig, toch tussen de heren. Jolanda zegt dan weer lol. Marten zegt, hier in de groep is het redelijk gelijk. Oké, dat zeg ik net inderdaad. Weer vragen over Pokéhunt. Daar heb ik net al van gezegd, wij ondersteunen, even los van of ik er zelf gebruik van maak, hebben we er heel bewust voor gekozen om in dit soort groepen geen aandacht te besteden aan webs. We doen incidenteel wel eens een afbeelding toestaan als ze een hele stad een kleur hebben gegeven of iets dergelijks. Maar omdat de Niantic het niet goedkeurt en wij goede relatie hebben met Niantic, willen we daar ons niet aan wagen. Even kijken. Ja, Marta die zit de hele tijd te antwoorden inderdaad. Het idee van deze livestreamer, Marta, uiteraard goed dat je antwoordt, maar dan moet je wel een goede antwoord geven, want ik heb je nu net 2 keer een verkeerd antwoord zien geven, is dat je antwoord zit te geven op de, of verkeerde antwoorden zit te geven op de vragen. Dus Andriette zegt al, laat Jeffrey maar antwoorden, dus dat is inderdaad ook mijn verzoek in dit geval. Nou, volgens mij zijn we nu even weer door de vragen heen, dus weer tijd om wat meer aandacht te besteden. Even aandacht voor aankomende zaterdag, Pokémon Go, dat lukt blijkbaar niet. Wat lukt blijkbaar niet. Ik ben benieuwd wat niet lukt. Daar mag je wel op antwoorden, Marta. Aankomende zaterdag. Pokémon Go Community Day. Pokémon Go Community Day is het moment waarop je heel veel Dratini kunt gaan vangen. Wat is dan misschien wel het allertofste wat je kunt doen? Je drakenmedaille bij elkaar krijgen. 200 draken gevangen is een drakenmedaille goud. Ik moet er zelf geloof ik nog 126. Ik heb de hoop dat daar een hoop aan toegevoegd worden. Rayquaza vang ik ook een hoop, dus die zou ook de laatste paar nog goed kunnen maken, maar mijn doel is toch zeker 100 te vangen, of iets meer. Dan heb ik in ieder geval ook een hoop kennis. Starpies aan uiteraard, want er is ook nog voor iedere Pokémon die je vangt, en niet alleen Dratini, alhoewel ik die wel voornamelijk zal gaan vangen, 3 keer Stardust, dus dat betekent ook nog een hoop extra. Hoe noem je dat? De Stardust erbij. Ik las vandaag iemand die zei, nou, Stardust, daar heb ik niks aan, want daar heb ik 1 miljoen van. Ja, maar als je een raid boss als Mewtwo of Groudon of Rayquaza maximaliseert, ben je gelijk volgens mij 250.000 Stardust kwijt. Dus wat dat betreft kun je misschien maar beter wat extra Stardust erbij hebben. Zeker als je Pokémon, net zoals ik in ieder geval, in sommige gevallen tot de max wil brengen. Voorlopig dus geen shiny. Zaterdagochtend is in het oosten van de wereld, in Japan, Australië, Nieuw-Zeeland, dan is al daar Pokémon Go Community Day. Daar hadden we vorige keer ook gelijk al vandaan dat daar een shiny Pikachu in een veel grotere mate te vinden was. Dus zoals het altijd gaat, ook als er een nieuwe generatie uitkomt, binnen enkele minuten nadat het daar van start gaat, weten we eigenlijk al of er een shiny Dratini is. Andere dingen, nou ja, ga vooral naar parken toe. Ga naar leuke locaties, ga naar Oberhausen als je daar tijd voor hebt. En ga vooral aan de slag, ga vooral lekker Pokémon vangen. Dat is het beste. Dan vraagt Martijn, heb je toevallig nieuws over al die errors die zijn geweest de afgelopen dagen? Nee, ik verwacht dat ze daar een update voor moeten doen. De meest storende error vind ik zelf, daar heb ik echt heel veel last van, is het voeren van gyms. En niet eens van gyms, maar incidenteel zijn er gewoon bepaalde gyms waar ik geen Pokémon meer dan 5 keer kan voeren. En dat levert nogal veel bestjes op. En die heb ik nogal veel. Daar wil ik eigenlijk vanaf. Even kijken. Jacco zegt, die heb ik nog niet goud. En ik heb Beker nog niet. Ik weet niet welke je het in dit geval over hebt, Jacco. Gouden drakenmedaille. Ah, tuurlijk. Had ik het net over. Ik hoef nog maar 33 stuks, zegt Suzanne. Dus gaat het goed komen. Nou, dat verwacht ik inderdaad ook. Umut zegt, op 24 februari komt de Community Day van Pokémon Go, waarin je Dratini's kan vangen. Klopt dat? Nou, dat is wat ik precies net zeg. Van 11 tot 2 kun je inderdaad hopelijk heel veel Dratini's vangen. Hoeveel procent kans is er om een shiny te vangen in verhouding? Dus bijvoorbeeld Magikarp 1 op 600 of zo. Dat is inderdaad wel een beetje de verhouding die ik van de week heb gelezen. Het zal dan 1 op 512 zijn, want het is een binair getal. Daar ga ik jullie niet mee vermoeien wat het is, maar denk maar aan computers, bitjes en baitjes en daar pas 512 uiteraard ook in.
Dus ja, dat is wel het aantal wat ik hoor. Ik weet dat die in Pokémon zelf, in de gewone games, is hij ruim 1 op 8000. Dus wat dat betreft mogen wij misschien nog niet eens zo heel erg klagen. Ik heb iets van 200-300 Luftisk gevangen voordat ik eindelijk een Shiny te pakken had. Dus wat dat betreft ja, kan het goed. En ik heb ook heel veel Puccini gevangen, maar daar geen Shiny van te pakken gekregen. Precies wat André zegt, je moet gewoon geluk hebben qua Shiny. Er zijn mensen, heb ik net nog gezien bij ons in de groep, die 30 shinies hebben. En er zijn mensen zoals Jeroen die er 2 hebben. Dus Jeroen hier uit Eindhoven. Hopelijk krijgen de mensen die nog steeds geen pas hebben gehad en nu een krijgen. Zie ik ook nog regelmatig terug. En ook wel mensen die er echt niks aan kunnen doen. Mijn advies is, ga wel gewoon vooral raiden op plekken waar passen zijn gevallen. Want dat verhoogt je kans echt simpelweg op een pas. Ga niet raiden op plekken waar die niet eerder is gevallen. Want op het moment dat je dat doet, of waarvan je, tenzij je zeker weet, als je die berekeningen zelf kunt doen, dan berekenen of die gem in de aanmerking komt. Maar als je dat niet kunt doen, ga gewoon raiden op plekken waar extra passen zijn gevallen. Dan maakt het niet uit of je een level 1 of 5 raid doet, maar alleen zo maak je je kans groot. De vraag of ik Pokémon Go kaarten spaar? Nee, ik heb er een paar. Ik heb die bijzondere Ash Cap Pikachu van de film. Maar verder heb ik ze niet. Even kijken hoor. Dan ga ik even wat opzoeken ondertussen voor jullie. Even kijken. Oh. Ik ben sowieso niet zo van de merchandise, moet ik heel eerlijk zeggen. Even kijken. Oké. Ja. Jammer dat de iPhone zoveel vastlopers heeft. Hoe heet dit? Ja, het is vooral bij oudere iPhones dat de schermen half vallen en dat soort dingen. Ja, daar heb ik dan zelf voor gelukkig met de nieuwere iPhone geen last van. Het blijkt gewoon een bug te zijn hoe noem je dat? In iOS, in combinatie vooral met Pokémon Go. Maar ook Android heeft er regelmatig last van. Vooral van het bestjesvoeren hoor ik ook veel mensen met Android die daar last van hebben. Dat is zeker geen iOS-bug. Dan wordt er nog gezegd dat de kaarten via Wish nep zijn. Ik heb er eigenlijk geen ervaring mee, maar als je dat zegt, Henriette, je bent ook nog moderator hier, dus sowieso wel een wat betrouwbaardere status. Ik ga ervan uit dat je daar helemaal gelijk in hebt. Durf ik niet met zekerheid te zeggen. Kijk hoor. Nou. Dan is het tijd voor jullie voor vragen. Oeh, dat was een stukje van het shirt te zien. Hè? Dat heb ik net al verteld, maar er zijn nog weer een hoop mensen bij. Shirt wat ik aan heb, is het shirt wat ik aan zal hebben op Comic-Con, op Dutch Comic-Con. 31 maart en 1 april. En een speciaal shirt in de stijl van Pokémon Go Nederland. Wat wij gaan verkopen. Uiteraard daar te koop is voor jullie, maar ook op een later moment gewoon via de website. En we gaan een eigen merchandise lijn beginnen. En ik heb nu het Mystic shirt aan. Ik ga hem nog niet laten zien. Ik heb net een heel klein stukje per ongeluk laten zien, maar ik ga hem nog niet laten zien. Ik heb het Mystic shirt aan omdat ik van Mystic ben. Maar ik heb ook uiteraard een shirt in de kleur van Instinct. Met daarop Instinct kenbaarheden en een shirt van Valor. Even kijken. Nu gaat er een hele discussie los over Wish. Dan nog de vraag: heb je de andere medailles wel op de draagmedaille na? Ja, ik kan wel eens even kijken welke medailles ik heb. Ik heb inderdaad wel een hoop van de medailles. Even kijken. Pokémon. Nee, ik moet die hebben. Ik heb qua medailles. Spel wil laden. Even wifi zetten. Ik heb iets slechte wifi. Yes. Ik heb van de bovenste medailles heb ik de Safari Zone medaille. Ik heb de Jogger medaille, de Kanto medaille. Goud heb ik dan over de Collector medaille. Die is trouwens niet zo moeilijk. De Scientist medaille. De Hedge medaille. Oh, dat is Breeder. Backpacker heb ik. De Johto heb ik. Berrymaster heb ik. Hoe moet je? Oh, oké. Okay. Gymleader heb ik. Dat was ook niet zo heel moeilijk. Dan Fisherman moet ik nog 200 Big Magikarp voor. Battle Girl. Waarom het Battleground is, weet ik ook niet. Moet ik nog 286 Gym Battles voor winnen? Ace Trainer zal ik nooit compleet krijgen. Youngster heb ik ook bijna nog 11 Tiny Pikachu. Ik moet nog 120. Of Pikachu. Rattata. Ik moet nog 120 Pikachu vangen.
Even kijken. Voor de Hoon Pokédex mis ik er nog 9. Dus nog 1 en Hoon voor de volgende gradatie. Raid Champion nog 21. En Battle Legend nog 16. En that's it. En dan voor de gewone medailles heb ik ze allemaal, behalve de drakenmedaille inderdaad. Daar moet ik, wat zei ik net, 126 inderdaad nog van. Dus wat dat betreft ben redelijk onderweg. Even kijken. Oh, er zijn ondertussen wel wat vragen bijgekomen. Ik was natuurlijk even niet aan het opletten. Marten die heeft denk ik niet door dat dit de live chat is. Want ze vraagt inderdaad nu wanneer ze het live chat. Even de andere vragen. Dan die vraag zie ik er niet. Level 40 shirt wil ik wel. Level 40 shirt. Ik heb geen level 40 shirt. Ik heb wel ik denk dat je de badge wil hier in landen. Even kijken dan. Ik zie de laatste tijd een klok in de Pokestop staan. Oh, dat is de klok van de raids. Omdat de raids op dit moment wat kleiner is, hebben ze die klok. Die zie je ook door de Pokestops heen. Dus dat klopt wel. Welk batterijmerk kun je het best gebruiken voor je GoPlus? Duracell of Varta, in ieder geval een duur merk. En dat heeft er alles mee te maken dat de goedkope merken zoals Action, IKEA, zijn binnen no time leeg. Even kijken. Sonja zegt... Allen niet live. Het is allemaal live, Marta, nog steeds. Sonja zegt... Ik kan het shirt niet volledig zien. Heb je ook een kindermaat? Nou, ik laat hem nog niet volledig zien. Ik heb nog geen kindermaat, maar op het moment dat daar de behoefte voor is, dat zal ik in ieder geval inventariseren. Dan kan dat zeker. Ik heb goede connecties ook met, want deze worden gewoon via een groothandel gedrukt. Maar ik heb ook goede connecties met iemand die zelf shirtjes kan maken. Er zitten, volgens mij twee, ja, en wit, er zitten vier kleuren in. En dat is voor haar volgens mij goed te doen. Robert zegt, medailles zijn niet belangrijk. Ja, ik denk dat per speler verschilt. Ik vind een aantal medailles niet belangrijk, een aantal zeker wel. En ook vooral, omdat je bijvoorbeeld aan medailles ook iets hebt op het gebied van dat je Pokémon beter kunt vangen. Op het moment dat je iets goud hebt, dan vang je die Pokémon ook nog sneller dan wanneer je ze zilver hebt. Andriette probeert nog steeds aan Marta uit te leggen dat we wel live zijn. Even kijken, Jacco heeft het met Pokémon evalueren. Dan zie je niet dat het verandert en het spel valt wel uit tijdens raid battles. Het is niet helemaal duidelijk, maar ik denk dat hij bedoelt dat het spel vastloopt tijdens evalueren. Daar had ik gelukkig geen last van, want daardoor kon ik uiteindelijk de laatste 60.000 voor level 38 ook doen. En dat valt uit tijdens raid battles. Nou ja, dat heb ik inderdaad ook wel vaker gehoord. Komen er ook girly shirts? Jazeker, Janneke. De shirts zijn zowel in mannen als vrouwen maten te bestellen. Op dit moment heb ik een Mystic mannen shirt hier liggen. En een Instinct en een Veller vrouwen shirt. En dat heeft ermee te maken dat ze gebruikt worden ook voor onze medewerkers op Pokémon Go Nederland Gathering Test. Dus Comic Con. En ik sta daar samen met twee vrouwen. En die hebben dus het vrouwen shirt aan. Even kijken. Mannenshirts tegen de dames die het altijd zeggen. Maar nee, het zijn gewoon vrouwenshirts, vrouwenmaten. Weet je wat ik ooit zou beginnen als een baan, een Pokémon school? En dat was mijn idee waar ik altijd heb. Nou, hopen dat dat voor jou lukt. Hoen. Ik heb die generatie een beetje gemist. Hoen. Het is niet helemaal... Maar thanks voor de tippen, John. Dan weet ik dat. Dat was vastgelopen. Bij Marten was de livestream vastgelopen. Wanneer komt Harry Potter Hogwarts Mystery? Daarvoor moet je zijn bij onze Pokémon, of bij onze Pokémon, bij onze Wizards Unite groep. Die publiceren daar incidenteel ook over. Michelle zegt hallo, hi Michelle. Ook uit Eindhoven uiteraard. Hoe laat gaan die boxen morgen weg? Naar verwachting rond een uur of 10, want dat is een beetje de tijd waarop alles verdwijnt. Ik heb gisteren... Of vandaag. Nee, ik heb vanochtend nog een extra box gekocht. Het is mijn derde alweer, maar ja, het zijn gewoon hele goede boxen. En we gaan van het weekend weer een raid tracker doen hier in Eindhoven. Dus ik kan echt niet zonder. Rico zegt, hey Jeff, schakel nu pas in. Heb je enig idee wat er met de laatste Pokémon gaat gebeuren wanneer deze komen? Nee, ik verwacht dat het grotendeels onderdeel zal zijn. Dat is trouwens nog geen vraag. Dus een goede vraag, Rico. Van de quests, die natuurlijk eraan zitten te komen voor het spel. Daar zullen ze een aantal van die Pokémon ook in gaan stoppen. Er zijn best wel wat Pokémon nog die niet verschenen zijn, los van de Legendaries. Daar waren de eerste generatie alleen Ditto en in de tweede generatie Smeargle en Delibird nog moesten komen.
Zijn er nu, ik geloof nog iets van 8 of 10 of misschien zelfs wel 15 Pokémon die er nog niet in zitten, los van de Legendaries en de Mythical. Dus wat dat betreft, hoe heet het, helemaal goed dat, dat ze daar nog iets moois mee kunnen doen. En in de hoop dat die inderdaad via quests kunnen komen. Al ideeën over komende events. Even kijken. Ik verwacht in ieder geval, even kijken naar vorig jaar. Toen was vanaf 26 februari was het tijd voor de Pikachu of Pokémon Day event. Waarin een facemuts Pikachu een week lang te vangen was. En een facemuts Pichu die ik volgens mij zelfs heb. En een facemuts Raichu was er uiteraard ook. Ik verwacht wel dat er weer iets gaat gebeuren. Ze zijn op dit moment zo bezig met Chinese. Ook vooral omdat iedereen een beetje klaar is met de Pikachu. Met de 16 verschillende matches. Dat de kans groot is dat ze ook weer iets met Chinese gaan doen. Daarin. Andere dingen weet ik niet. Ah, de vraag was bedoeld voor community events. Ik hoop eigenlijk dat ze het een beetje op deze manier door laten gaan. Dat je de kans krijgt om een bijzondere Pokémon 3 uur lang veel te vangen. Nou vind ik 3 uur kort, maar ja, ze moeten een keuze maken. En ik snap dat sommige mensen moeten werken. Hoe heet het? En dat niet iedereen vrij kan nemen als je moet werken. Ja, ze moeten iets. Het is helaas niet anders. Nou, mijn antwoord over Gohan heb ik niet gegeven, Marta. Over Gohan heb ik aangegeven dat ik daar niet op inga, omdat wij zelf goede connecties hebben met Niantic en we daar over het algemeen sowieso niks over plaatsen. Dat geldt ook, hè, we hebben nu weer een aardig aantal kijkers live. Alle vragen die worden gesteld over zaken als de Gotcha, IV-checkers, Gohan, die laten wij niet toe. En dat heeft er alles mee te maken dat we die goede band met Niantic niet willen schenden. En we daar dus simpelweg niet over kunnen berichten en daar geen inspiratiebron voor willen zijn. Want alhoewel ik dat echt niet zo ernstig vind als spoeven, nou kent ik dat in ieder geval op dezelfde treden heeft staan spoeven, dus wat dat betreft vermijden wij dat. Tijd om te gaan werken, zegt Jaco. Ik weet eigenlijk niet waarom hij dat zegt, of Jaco. Als je een raid doet, staat er rechtsboven de hoek een groepscode met elke keer weer drie verschillende Pokémon. Wat betekent dit? Dat is als spelers willen joinen via een private group. Eigenlijk is het vooral bedoeld dus voor private groups. En dat kun je doen om spoofers uit te sluiten. Dus op het moment dat je spoofers niet wilt toelaten, dan kun je dat op die manier doen. En wij doen dat in ieder geval geregeld hier in Eindhoven. Op het moment dat we ook maar even doorhebben dat, dat er een spoever in de groep zit, dan gaan wij gelijk private. Even kijken, dan is de vraag tot wanneer Rayquaza blijft. Ik was het ondertussen al aan het zoeken. Tot en met 16 maart. Ik had al zo'n vermoeden dat het ergens die periode was. Hij is ook wat eerder gekomen dan de rest. En dat heeft er eigenlijk alles mee te maken dat die Pokémon, hoe noem je dat? Of omdat deze maand maar 28 dagen heeft. Dominic zegt, hey Jeffrey hier, de moderator van Facebook Maastricht, waar ik tegenwoordig ook moderator van ben. Ik ben ondertussen van, ik geloof 5 of 6 leden moderator, word ik voor gevraagd. En dat doe ik altijd met veel eer en plezier. Hoeveel moet ik er nog voor generatie 3? Nog best veel. Ik heb het niet helemaal bijgehouden. Toevallig hadden we gisteravond tijdens onze raidavond hadden we het er ook even over. Toen werd ik nog heel stellig casual genoemd. Nou, ik ben nog niet level 40, dus dat mag wel eens gezegd worden door Jaap. Ik speel in ieder geval voor voor nieuwe Pokémon speel ik zonder maps. Ik ga eigenlijk niet op. Ik gebruik geen maps voor nieuwe Pokémon, omdat in mijn ogen dat niet helemaal eerlijk is. Ik gebruik maps wel incidenteel voor level 100, maar niet voor Pokémon te vinden. Omdat ik vind dat, zo is het spel niet bedoeld. En level 100 zijn gewoon. Niet level 100, maar 100% zijn extraatjes en die daar biedt Niantic geen tegenhanger voor. Even kijken, Dave zegt, laten ze zodra we een paar generaties verder zijn, de eerste vallen. Hebben het wel gehad met Pidgeys en Rattata, zijn de nieuwe generaties meer spannen? Denk het niet, en ik ben zelf alsnog niet level 40 eigenlijk ook nog wel heel blij met al die Pidgeys en Rattata's. Die kan ik mooi iedere keer evalueren om te groeien in mijn level. Heb jij vroeger de eerste Pokémon film gekeken in de bioscoop? Ik wel, en ik vond dat mooi. Ik heb hem niet in de bioscoop gezien. Ik heb hem wel gezien, maar niet in de bioscoop. Wat zijn de 5 sterkste Pokémon tot nu toe? In ieder geval de 5 die je het beste kunt maximaliseren zijn Groudon, Mewtwo, Kyogre, Rayquaza,
En verder zijn Dragonite en hoe heet het? Tyranitar zijn ook altijd goede Pokémon om, om maximaal te krijgen. Machamp is natuurlijk een hele goede, maar het hangt er ook een beetje vanaf tegen welke andere Pokémon je vecht. En Jinx is op dit moment bijvoorbeeld heel erg geschikt tegen Rayquaza. Ik heb nog een paar vragen. Ik vind heel CEO is mijn favoriet. Ik snap niet helemaal wat je bedoelt. Wat verwacht je dat er naar Rayquaza komt? Regitrio of andere? Ik denk Latios en Latias. Maar dit is nergens op gebaseerd hoor. Hey Jeffrey, als je alle Pokémon hebt behalve in het buitenland, hoeveel staan er dan in je Pokédex? Dat aantal weet ik dus even niet uit mijn hoofd. Er is vast hier iemand die dat nu nog kan beantwoorden voor je. Ik heb niet alle informatie in mijn hoofd zitten. Op welke cellen zitten we nu? Level 12 was de laatste update weer. Dan komt er nog een keer een andere Pokémon dan Mewtwo in de X-Rays. Ik hoop het wel, maar ik kan me ook voorstellen dat er heel veel zijn die dat niet hopen. En dat is gelijk de laatste vraag geweest, want we zijn zover. Het is weer een half uur bezig. Ik moet ook weer door. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken deze keer. Deze video staat zometeen ook op youtube.com/mwtvnl. En uiteraard nogmaals, als jullie ook naar onze stand willen komen, haal dan kaartjes voor Dutch Comic Con op 31 maart en 1 april. Daar staan wij met een Pokémon Go Nederland stand. Hebben we de Pokémon Go Nederland Gathering. En kun je onder andere onze merchandise kopen die ik nu aan heb. En komende zondag hier op Pokémon Go Nederland gaan onthullen. In ieder geval fijne avond en bedankt weer voor het kijken.